Op je smartphone informatie over de toeristische hichtepunten van alle dorpen in Friesland. Ondernemer Paul van Goor uit Snits had meer dan een jaar erom werken om dat voor elkaar te krijgen. Vanuit Joert is de app beschikbaar. Voor toerist en dorpsbewoner. Wij hebben gemerkt dat de Friesen vreselijk trots zijn op hun provincie. Wat is dan het bijzonder aan deze 428 apps? Die kunnen niet alleen opzien wat er allemaal te doen is. De Friesen zelf kunnen via deze app de informatie zelf toevoegen of wijzigen enzovoort. Dus van een plaats, van hun stap, kunnen ze zelf de informatie omgeven wat er allemaal te beleven is. Maar de app is net alleen nog voor toeristische promotie bedoeld. Ook de eigen dorpsbewoners kunnen de app gebruiken als een virtuele dorpskranten. Op deze app is alle informatie te zien van de plaats, van het dorp, van de stad. Waar is dat nuttig voor? Dat is nuttig voor om evenementen, agenda's die dus in zo'n dorp of stad zijn, dat die ook bezocht worden, ook bekend worden. Want we hebben daar ook een hele mooie agenda in zitten in die app. Dus natuurlijk belangrijk van als er een concert is of een optreden of wat dan ook, dan kunnen ze dat zelf invoeren. Wij zorgen ervoor dat die grotendeels de agenda ingevuld is. Maar daarnaast kunnen de mensen zelf, lokale bevolking, de app zo optimaal mogelijk maken. En zul je er ook de broek van maken, dat je zelf een mooi verhaal na en dat je denkt van ja, dat is wel wurg dat die op deze app komen? Ja, dat denk ik wel. Als er echt iets leuks is, drills of een goede ervaring, is dat natuurlijk wel heel toereikend voor de toeristen. Dat ze wat meer te weten komen erover en wat ze ik besjen kennen. De Frieske steden en dorpen in 428 apps op je mobiel. Blote vraag of de toerist erop zit te wachten. Weet u al veel van dit plaatsje af? Nou, niet zoveel. We hebben sinds gisteren, dus we hebben wat rondgekeken. Hoe krijgt u uw toeristische informatie? Normaal via het internet zoek ik het op. Dat doet u thuis? Ja, ik google alles. Nu is er ook een app beschikbaar via de telefoon. Zult u daar gebruik van maken? Nee, dat denk ik niet. Hoezo niet? Nou, ik ben niet zo van de apps.